Heerenveen-trainer Marco van Basten had al de nederige derbies meemaken. Ajax Feyenoord en AC Milan Inter om maar wat te nemen. De Frieske derby is nijfarm, maar hij is vol vertrouwen. Ja, dat klopt. We hebben denk ik gisteren een goede wedstrijd gespeeld. Redelijk gecontroleerd. Nou, dat geeft vertrouwen. Je wint met 3-0 van Twente, wat een goede ploeg is. Dus ik hoop dat we deze lijn kunnen doorzetten. Dat is althans wel onze bedoeling. En je zal altijd weer moeten afwachten in hoeverre Cambuur het ons lastig maakt. Maar daar ligt wel een mooie uitdaging. Van Basten had een fitte selectie. Het liep erop dat ook Arnold Kruijswijk en Magnus Eikrem er gewoon bij binnen. De spelersgroep beseft dat dit de wedstrijd van het jaar is. Ja, aan alle kanten word je aangesproken. Je hoorde het gisteren tijdens de wedstrijd. Volgens mij is er geen liedje over de Twente gegaan, maar alles over Cambuur. En dan merk je gewoon dat het zeker bij de supporters ongelooflijk leeft. En dan is het voor ons alleen maar zaak om de supporters tevreden te stellen. Bij Cambuur is de sfeer ontspannen. De tarriering op de Frieske derby is net als bij orenwedstrijden. Trainer Dwight Lodewegers verneemt wel dat het een speciale wedstrijd is, maar hij wordt er zelfs net oors van. Schijnbaar is de boel eromheen een beetje gek aan het worden, alles hè. In Heerenveen, maar ook hier eromheen, om de clubs heen. Maar gewoon normaal doen. Ik kan moeilijk allerlei rare dingen gaan roepen. Wij bereiden ons voor zoals we altijd voorbereiden. En absoluut helemaal niks anders daarin. Lodewegers kent zijn Heerenveen net beschikken hoe de scorste Martijn van der Laan. Maar Dijkstra is zijn vervanger en hij komt zijn nieuwe topscutter Alfred Finnbogason te staan. Hij had wel een idee hoe hij dat aanpakken moet. Hopelijk door elke bal al weg te schieten voordat hij hem krijgt. En kort erop te zitten, maar het zal lastig worden. Het bewijs van de ontspanning bij Cambuur zorgen we na de training als de spelers elkaar interviewen. Jo, moet doen en dingen niet. Nee, die kan ik echt niet. Was sagst du dazu? Das war sehr schön, dass Martijn van der Laan rood gepakt had. Nee, van extra spanning liep het geen sprake. Ja, is klaar, is klaar. Dank u wel. Kan je Afrikaans? Dank u wel.